Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. Een verlies Simon gewenst. Een hele fijne week. We hebben weer het belangrijkste nieuws voor u op een rijtje gezet. Het gaat onder meer over de IPCO, maar na de reclame hebben we wat uitgebreider aandacht daarvoor. En we zijn een kijkje gaan nemen bij Sendos, dat momenteel een jaar bestaat op Curaçao. Maar laten we beginnen met het belangrijkste nieuws. Het IPCO in Den Haag is vanochtend vroeg afgesloten. Dat gebeurde door een presentatie met de afsprakenlijst. En ook gaven de verschillende delegatieleiders aan. Die was van 1 tot 5 juni in Den Haag. Er is uitgebreid gesproken, onder meer over de problemen van Caribische studenten, over de voortgang van de oprichting van een Nationaal Slavernijmuseum. Er was aandacht onder meer voor groene ontwikkelingen in Nederland, hoe je meer aandacht kunt besteden aan groene energie. En er is afgesproken dat de landen onderdeel zijn van de aanstaande Koninkrijksconferentie, die op 14 en 15 december in Sint Maarten zal worden gehouden. Daar spreken de regeringen van de 4 landen en die zullen binnenkort ook de parlementen informeren over de onderwerpen daarvan. Dat houden we voor u in de gaten. Man schiet eigen broer neer. Dat is natuurlijk een vreselijk bericht. In Minas Gerais heeft gisteravond een man zijn eigen broer na een ruzie in de buik geschoten. Die moest naar het ziekenhuis worden gebracht. De schutter is gearresteerd. De man ligt nog in het ziekenhuis. Er gaat, zoals dat dan heet, een familietragedie, een familieruzie aan vooraf. Maar het is natuurlijk wel een hele bizarre ontwikkeling. Hoe het zich precies heeft afgespeeld en wat er precies de oorzaak van de ruzie was, dat wordt momenteel nog onderzocht. Aqualectra moet maatregelen nemen. Afgelopen weekend was het heel erg warm op Curaçao. We hebben het allemaal meegemaakt. Als gevolg daarvan werden er heel veel airco's gebruikt. Aqualectra had problemen bij het opwekken van voldoende energie, ook omdat er technische problemen waren. Er moesten maatregelen worden genomen en zondag kwam het bericht aan iedereen om zo voorzichtig mogelijk om te gaan met energie. Nou, dat was niet voor iedereen een prettig bericht, juist omdat het zo warm was. In verschillende wijken is de stroom enige tijd uitgevallen, maar over het algemeen heeft Curaçao dit warme weekend overleefd en Aqualectra is weer voorbereid op eventuele nieuwe warmere periodes. Dronken chauffeur veroorzaakt ongeluk. Vannacht op de Rooseveltweg heeft een dronken chauffeur een ongeluk veroorzaakt waarbij uiteindelijk 3 auto's betrokken waren. De ambulance moest een kijkje komen nemen. De man bleek, zoals ziet u ook op de beelden, flink in de olie zoals dat heet. Hij was flink dronken, hij is ook gearresteerd hiervoor. En verder wordt onderzocht hoe de schade is voor zowel de auto's die erbij betrokken waren als de personen. Man aangevallen door bijen. Ik wilde het al zeggen, in Fortuna Arriba is een man aangevallen door een zwerm bijen. De schrik was groot. Uiteindelijk moest er ook medische hulp aan te pas komen. Het gebeurt niet vaak dat bijen op 1 persoon zo toeslaan. De man had wat dat betreft wellicht pech, maar in ieder geval een vervelende situatie die in de omgeving voor veel commotie zorgde. En ook ertoe leidde dat mensen extra alert werden. We gaan naar de politiek, want de PNP heeft geageerd tegen de rol van voormalig voorzitter van de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten. Hij was ook nog voorzitter of directeur van de Centrale Bank van de Nederlandse Antillen, Emsri Tromp. Die is een van de adviseurs van de huidige minister van Financiën in verband met het Enya-debakel. En volgens de PNP, coalitiepartij PNP, kan niet iemand die mede verantwoordelijk is voor het probleem dat we nu proberen op te lossen, ook nog onderdeel zijn van de oplossing van het probleem. Dus zij maken bezwaar tegen de rol van Emsri Tromp in dit dossier rond Enya. Wordt ongetwijfeld vervolgd. Voetbal Legends, groot succes. We hadden het al eerder aangekondigd. Er heeft afgelopen vrijdag en zaterdag een groot voetbaltoernooi op een klein terrein plaatsgevonden tussen oude sterren, om het maar zo te noemen, van Brazilië, Curaçao
Nederland, vooral vanuit Ajax en Colombia. De voetballegends zijn uiteindelijk gewonnen door Colombia. En bij Nederland was het opmerkelijk dat Edwin van der Sar, die onlangs is afgetreden of zijn aftreden bekend heeft gemaakt als algemeen directeur van Ajax, toch nog de ruimte zag om onder meer met Richard Witsche, Jari Liedmanen en Ronald de Boer te komen voetballen op Curaçao. Dit was het belangrijkste nieuws dat we hebben. We zijn zo dadelijk bij u terug, na de reclame dus, met het IPCO en met een bezoekje aan Sendos. Subway, so meal of the day, teatrobe. Cu sabor na nobo, manera barbecue chicken e shawarma chicken. Com um black de minute mee e waffle fries, o meal of the day, tá mais mio como nunca. Ei, antes je minute mee nota bocos, ou por cambiar com iced tea of limonada. Pabo aqui gota é meal of the day, subi subway.cd. Subway, trae maneboke. Het IPCO is afgelopen van 1 tot 5 juni in Den Haag. Er zat voor het eerst een weekend tussen. Daar werd ook nog over gesproken na afloop. In ieder geval was het een IPCO met heel veel onderwerpen. En werd er ook een afsprakenlijst gepresenteerd. Na afloop was er ruimte tot het stellen van vragen, virtueel. En ik vroeg aan Americo Today, de voorzitter van de commissie Relation di Reino, dus de voorzitter van de commissie Koninkrijksrelaties van het Curaçaose parlement, wat er is gebeurd met zijn opmerking aan het begin van de IPCO, waarin hij tegen Nederland zei: wij zouden graag meer zaken willen doen met Venezuela, minder gedwarsboomd worden door de sancties die er tegen de regering Maduro zijn opgelegd. In het geval van Amerika worden er zaken gedaan. Waarom kan Curaçao dat niet? En hij legde nogmaals uit wat hij precies met zijn oproep heeft bedoeld, Americo Today. Maar wat ik toch wel een hele interessante inhoud van deze IPCO vond, is wat ook meneer Today net zei over het Nationaal Slavernijmuseum. Maar ook zijn opmerkingen die hij aan het begin van de IPCO gemaakt heeft over een beroep doen aan Nederland om te helpen om de grenzen met Venezuela, niet te openen, maar in ieder geval meer zaken met Venezuela te kunnen doen. En als u ons niet kunt helpen, sta ons dan ook niet in de weg. Wat is daar verder over afgesproken? Oké, dank u voor uw vraag, meneer Bonucci, Oscar Verdam. Ja, we hebben erover gesproken, maar eigenlijk dat was mijn standpunt in mijn toespraak. Dus dat is niet een afspraken die wij gemaakt hebben tijdens de IPCO. Ik heb in de recente ontwikkelingen van Curaçao heb ik dat naar voren gebracht, omdat wij alleen als Curaçao zijnde nu met die OFAC zitten, die eigenlijk alleen maar telt voor ons van Curaçao. Nederland en Amerika maken nog steeds zaken met Venezuela en wij niet. Dus dat was mijn punt en ik heb dan aan mijn collega's van de Eerste en Tweede Kamer gevraagd of zij dat willen doorgeven aan de minister Wap Hoekstra van BZK, dat hij op zijn manier of hoe dan ook de OFAC of zal moeten verminderen of helemaal dat die OFAC verdwijnt. Dat wij ook, net als Verenigde Staten en Nederland, vrij zijn van die situatie waarbij de sancties tellen voor Curaçao. Vooral de OFAC-sancties. Want het is nadelig voor Curaçao met die sancties. Want wij moeten hoe dan ook zaken blijven doen met Venezuela. Als Nederland kan, als Verenigde Staten kan, waarom wij niet? Waarom moeten wij blijven met die sancties? Dus dat was ons punt. Americo Today die uitlegt wat de intentie van Curaçao is, wat zijn visie is op dat meer zaken doen met Venezuela. Maar we stelden hem de vraag, hij heeft de oproep gedaan aan leden van de Eerste en Tweede Kamer tijdens de IPCO, maar wat is eruit gekomen? Meneer Today zegt, ik heb een beroep gedaan op de Eerste en Tweede Kamerleden. Hebben ze ook gereageerd? Zijn er contacten geweest in de afgelopen dagen? Ja, informeel. Maar zij nemen het mee natuurlijk naar de Eerste en Tweede Kamer. Dus ik heb informeel met
onze contacten, want wij hebben onze contacten natuurlijk in de IPCO met de Eerste en Tweede Kamer. Ik heb met een paar mensen gesproken en die gaan het zeker bij de heer Hoepka brengen om te kijken wat Nederland van plan is te doen. Wij willen wel graag dat het geëlimineerd wordt. Dank u wel. Dan gaan we naar Sandals, het hotel, het resort moet ik zeggen, bij Santa Barbara, dat deze maand viert dat het een jaar geleden haar deuren opende op Curaçao. Reden daarvoor, als aanleiding daartoe hadden we een gesprek met Gebhard Reiner. En hij is de CEO van Sandals International Resorts. Dat is zeg maar het overkoepelende orgaan van alle Sandals Resorts. En dat zijn er nogal wat en dat zijn vaak resorts op hele mooie plekken. 1 jaar op Curaçao. We spraken met Reiner over dat eerste jaar, hoe het is gegaan, wat de relatie is met Curaçao. En hij benadrukte vooral dat het belangrijk voor Sandals is om te werken met zoveel mogelijk lokale werknemers. Die worden ook waar nodig getraind. En ook stelde hij dat er een nieuw type toerist uit Amerika naar Curaçao is gekomen sinds de opening van Sandals. Mr. Reiner, welcome on Curaçao. We celebrate 1 year of Sandals here at Curaçao. How is it going when you look back to the first year? It's actually going really well. I mean, we're very proud to be in Curaçao, first of all. We're very happy about the resort itself. It's turned out a real gem, a real diamond for us. I mean, you look around how well it has matured. You look around the activities that go on. 1 year into it, there are a lot of learnings that came out of it. A real maturity process that has happened, not just for the property itself in terms of its landscaping, but also the people. For the personnel, or the people who work here? Yes, that's exactly what I mean. I mean, our team members from Curaçao, and the biggest part of our team members is from Curaçao, they have really matured in their approach in tourism as well. Let's not forget that most of them have come what we call green into this industry. They have never been in hospitality before. We put them through training, we put them through education in terms of hospitality, and today when you look around we have real professionals now that can actually... They play in the Champions League of Hospitality. They play in the Champions League of Hospitality, very well said. And the number of people who come to Sandals here at Curaçao, is that something that you like to see more progress in that? Yeah, progress. I mean, there's always opportunity for progress, of course. The numbers, the way we watch them, and I think that's important for Curaçao as well, is we have brought a large component of American business to the island now. Something that was missing in the past. It was predominantly Dutch, European that came here, as opposed to the sister island of Aruba, where you had a lot more American content. We have increased the American traveler to Curaçao. We're exposing Curaçao to North America. We're making it popular, we're making it known. There's a lot to explore here. Curaçao has a lot to offer. Not just from a destination itself point of view, but from a culinary point of view, from a natural perspective, from scuba diving. I mean, it's one of the most beautiful scuba diving destinations you can get to. So Curaçao really has a lot to offer. It's just not talking enough about it. And we're talking with the tourism board. We're promoting together with them. They have come a long way as well. So again, progress. We're not talking enough about it. We're not that good in the marketing of Curaçao, you mean? Or? Well, in the past there hasn't been a lot of marketing. No. There hasn't been a lot of talk about Curaçao and the benefits, the unique selling points of Curaçao. There's a lot more happening now. There can be a lot more going forward in the future. And we're working with them on it. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. Ik dank u voor het kijken. Ik hoop dat u er morgen weer bij bent. Dan brengen we u weer het belangrijkste nieuws hier uit Curaçao. Ik wens u een hele prettige dag verder. Het allerbeste. Tot morgen. Tot ziens. Dag.